Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. De ontwikkelaars bij Zakito hebben aangegeven dat zij openstaan voor een gesprek met de buurtbewoners. Al lange tijd is er een conflict over de bouw van appartementen en een jachthaven in dit gebied. Milieuorganisaties maken zich zorgen over de vernietiging van de mangrovenbossen. Adam Kiol, directeur van de GMFB Rotel Development, ontkent dat ze niet bereid zijn tot overleg en benadrukt dat er al pogingen zijn gedaan om met de buurtbewoners te spreken. Kiol heeft ook contact gezocht met milieuorganisaties, maar die hebben alleen tijd gevonden voor juridische stappen tegen de bouwvergunningen. SSK wil Cool Oil betrekken bij de opslag en het mengen van olieproducten en adviseert dit aan de Refineria di Curaçao en Oryx Midstream. Vicevoorzitter Wendell Moelen benadrukt het belang van samenwerking voor meer werkgelegenheid. Er komt geen olieraffinage meer op Curaçao, maar SSK wil bijdragen aan oplossingen. Onzekerheid blijft over afspraken met Global Oil en de verdeling van crupersoneel. Oryx zal 60% van het raffinaderijterrein gebruiken voor nieuwe projecten. De zusters van Monasterio Mama di Dios zijn 50 jaar op Curaçao. Gisteren werd het jubileum gevierd met een heilige mis. De nonnen staan bekend als de zusters achter de tralies op Scherpenheuvel. Ze kregen deze naam omdat ze de hele dag door bidden en niet buiten de kloostermuren komen. Naast de gebeden die ze doen, maken ze ook de hostie voor het bisdom. Het huis waar ze in wonen is toe aan renovatie. Daarom zamelen de zusters geld in. Alle financiële bijdragen zijn welkom. Doneren kan via de MCB-rekening van Monasterio Mama di Dios. Het rekeningnummer is terug te vinden in de krant van vandaag en op de Extra Digitaal. En Winair sleept de Curaçaose overheid voor de rechter. De luchtvaartmaatschappij wil vaker vliegen tussen Sint Maarten en Curaçao, zeker nu Jet Air failliet is. Winair zegt aan alle wettelijke vereisten en protocollen te voldoen. De Curaçaose overheid werkt echter tegen. Reden is de houding van de Sint Maartense overheid. Zij maken het op hun beurt moeilijk voor lokale vliegmaatschappijen om te landen op de Princess Juliana Airport. De rechtszaak wordt op donderdag 25 juli en vrijdag 2 augustus behandeld. En dan gaan we verder met honkbalnieuws. Niet Curaçao, maar Aruba is afgelopen weekend kampioen geworden. Aruba is kampioen geworden in de Baseball Caribbean Tournament en vertegenwoordigt dit jaar de regio op de World Series van de Little League. Het honkbalteam van Noord won de finale met 2-0 van de Dominicaanse Republiek. De kampioenschappen zijn volgende maand in het Amerikaanse stadje Williamsport. De Curaçaose teams van Liga Pariba en Liga Pabao waren de twee favorieten in de strijd om de kampioenstitel. Maar in de halve finales werden ze verrassend genoeg uitgeschakeld. En dan gaan we even door naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro.
En dan zijn we bij u terug met het internationale nieuws. We beginnen vandaag op de Bovenwindse eilanden. Daar is overeenstemming bereikt tussen Sint Eustatius en Saba en de Makana Ferry Operator Blue & Blue. Een conflict over de Public Service Obligation leidde onlangs tot hoge tarieven. Voormalige gedeputeerde Arlene Spanner-Smith van Sint Eustatius had bedenkingen, maar na haar vertrek is een akkoord bereikt. Het benodigde geld voor de PSO-overeenkomst was al beschikbaar gesteld door het kabinet. Toezicht en handhaving Bonaire kijkt terug op een productieve periode. De directie Toezicht en Handhaving van het Openbaar Lichaam Bonaire heeft tussen april en juni van dit jaar een reeks inspecties en handhavingsacties succesvol afgerond. In totaal werden 481 inspecties uitgevoerd, verdeeld over categorieën zoals elektrakeuring, eikwezen, economie, warenkeuring, milieu, bouw en taskforce. Gedurende deze periode ontving DTH 70 nieuwe klachten, waarvan er 50 zijn afgehandeld. En in Venezuela kijken jongeren met gemengde gevoelens naar hun eerste presidentsverkiezing. Veel jongeren hebben weinig vertrouwen in de verkiezingen door mogelijke manipulatie en de slechte economische situatie. Ondanks deze zorgen proberen activisten het vertrouwen in de toekomst van Venezuela te herstellen. Bijna 600.000 jongeren hebben zich voor het eerst geregistreerd om te stemmen, ondanks de moeilijke omstandigheden. De economische crisis en politieke onzekerheid blijven echter een groot obstakel voor velen. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot morgen!